Luc Vingerhoed, ja, het was een hevige wedstrijd, hè, bij momenten. Hevig, maar ook niet echt een, ja, een echt korfbal gebeuren. Ik vond het op sommige fases wel rommelachtig. En dan is het toch wel bij de pinken blijven om daar eventueel de juiste beslissingen uit te nemen. Je zit met een zeer jonge assistent ook, die het trouwens, volgens mij dan, bescheiden mening, goed heeft gedaan vandaag. Ik vond hem vandaag in de zin van, hij is ten opzichte van vorige week is hij terug bovenop gegroeid. Dus we hebben elkaar ook besproken, ook beide voeten terug op de grond. Zeggen van kijk, we komen nu echt in de top league. Hetgeen dat vorige week wat voor ons dan misgegaan is, moeten we elke wedstrijd terug opnieuw rechtzetten en terug elke wedstrijd terug beleven van wedstrijd tot wedstrijd. Je hoort dat toch aan die supporters dat die inderdaad met die wedstrijd van afgelopen week nog in hun achterhoofd zitten. Hè? Want alles wordt door een microscoop bekeken wanneer je een beslissing neemt. Dat is wel zo. Als supporter kan ik dat best aannemen. Dat ze dan proberen dat mee in de volgende wedstrijd naar de scheidsrechter toe te juichen of wat ze dan ook doen. Maar daar zijn wij verder niet mee bezig. Wij zeggen van kijk, het is gebeurd, we hebben dat geanalyseerd, we hebben erover gesproken. Oké, dat wordt nu begraven. Als wij bij onze scheidsrechterkorps dat nu noemen, wij begraven onze vorige wedstrijd. En we gaan verder met de volgende wedstrijd, dat we terug opnieuw, met nieuwe ploegen, terug opnieuw gaan presteren. Wat de vorige keer dan gebeurd is, moeten we analyseren, moeten we meenemen en uitleren. En terug verder gaan met het leven en de volgende wedstrijd. Tot slot, wat vind je van de wedstrijd, van jullie wedstrijd dan vandaag, van jouw collega en van jezelf? Wij zijn, volgens mijn mening, zijn wij vandaag wel naar behoren toe en wij hebben de wedstrijd wel goed geleid. In ieder geval is er geen discussie mogelijk. Kwik was vandaag de verdiende winnaar en niet dankzij de scheidsrechter, voor alle duidelijkheid. Voor alle duidelijkheid. Beide ploegen hebben beide kansen gehad om uit te lopen, zowel Meeuwen als Kwik. En dan is het natuurlijk de regel van wie even op het einde de beste zenuwen. Ik wens je nog heel veel succes. Dank je wel, jullie ook.